Bij wie hoor ik? Hoor ik bij jou? Mooi. Nou, dat is hartstikke mooi om even met die band mee te gaan. En nou, zoals just vinden die band het ik prachtig om even samen mee te voetballen. Dus, en dan kan je stiekem ook een beetje scheidsrechter wezen. Dat doet er net met zin. Op de kont of... Oké, nou, even rustig gewoon. Ja? Nou, meester Freek is altijd heel grappig en heel aardig tegen je. En hij doet met heel veel dingen mee. Hij voetbalt mee, hij doet mee met spelletjes. Hij legt goed uit. En we doen met de uitleg ook heel vaak nog spelletjes tussendoor. Ik vind hem de leukste meester van Nederland en misschien ook wel van Europa. En ik dan denk dat iedereen in deze klas dat ook vindt. En op deze school ook. Meester Freek is een hele fijne collega. We hebben een heel jong team. We kunnen al heel goed met elkaar opzitten. En omdat we zo jong zijn, ben ik vrij bevlogen. Wil graag naar je ding doen. En Freek heeft er zeker zijn aandeel in. Ik denk dat meesters nou iets stoerder binnen, maar ik koos mij er ben omgaan dan een juf. Ja, oors? Nou, een beetje... Nou, ik kan het net goed uitlezen, maar het is gewoon oors. Dus het is eigenlijk net zo goed te beschrijven. Ik denk dat het belangrijk is omdat mannen toch krijg wat oors instaan. Die zijn vaak wat duidelijker. Vooral die hebben er een prut omheen. En mannen zijn gewoon op hun doel ouw. En dat is gewoon fijn om dat in het team te hebben.